zitten hier nu in het Villanella-gebouw. Weet jullie ook wat dat de missie van Villanella is? Goh, ik denk dat zij vooral de ruimte en de kans willen geven aan jonge theatermakers om iets te maken later. Jongeren motiveren voor hun ding te doen binnen het theater, ook binnen foto, video, multimediaal. We hebben een missie en die is van hedendaagse kunst in contact brengen met een jong publiek in een context van maatschappij en media. De drive blijft nog altijd als de magie ontstaat tussen een publiek dat binnenkomt en wat er gebeurt. Of dat er nu een concert is, of een theatervoorstelling, een tentoonstelling. En als je de verbazing ziet, de verontrusting ziet, als de connectie ziet, dat is waarvoor we het doen. Jongeren zijn zo open, bereid. Het geeft mij alle vertrouwen in dat het goed komt met de wereld als ik naar de jeugd kijk. Is dat belangrijk dat er zo van die organisaties zijn voor jongeren? Ja, ik denk van wel, omdat er heel weinig is waar jongeren de kans krijgen om iets te maken. Iets cultureels of iets creatiefs. Dus ik denk wel dat dat vrij belangrijk is. Heeft u misschien nog een tip voor ons als carte blancheurs? Ja, je moet niet te veel luisteren naar oude mensen zoals ik. Als carte blanche de televisie wil heruitvinden, dan is de missie ik ga de tv heruitvinden. En dan is alles mogelijk. Dus je kunt ook vertrekken met een missie die alles mogelijk maakt. En dat is mijn tip voor carte blanche.